Zeg eens meisje van Anne Jansen. Ik ben verliefd op jou van de Havenzangers. Dat zijn liedjes die in Nederland iedereen kent. Maar dat zijn liedjes van jou, Paul. Ja, inderdaad. Dag René, dag kijkers. Ik heb die inderdaad zelf geschreven, tekst en muziek. Maar ik werk met Telstar, samen met Johnny Hoes, zaliger. En nu met de zoon Adriaan Hoes. En die kende dan Arne Jansen, zat op dat ogenblik bij ons in de platenfirma. En Arne zei van, hey, daam, hey, dat is een fantastisch nummer, laten we dat ook doen. En zij hebben dus het liedje, dezelfde playback, de band gebruikt. En dan gecoverd. Hè. Maar oorspronkelijk zijn ze van mij. En ik ben verliefd op jou. Ik ben verliefd. Dat werd gecoverd door de Havenzangers. En ook door Theo Troubadour of Diepenbroek. Theo Diepenbroek. Maar dat is lang geleden hoor. Nu ben jij hier vandaag bij de opname van Toppers van Oranje. Wat zit erachter van ik wil nu ook wel eens mijn muzikale visitekaartje afgeven in Nederland? Wel, het zit eigenlijk zo. Er is op dit ogenblik een beetje een samenwerking tussen TV Oranje en Toppers van Oranje. Samen met MenTV. Wij hebben ook zo'n Beetje de Vlaamse TV Oranje eigenlijk. Ja, eigenlijk de Vlaamse TV Oranje. En die wisselen met elkaar een programma uit. Dus wat hier opgenomen wordt, wordt eigenlijk ook uitgezonden op MenTV. En daarom probeert Ivo Franklin af en toe ook wel eens een Belgische artiesten bij te zetten. Omdat we dan natuurlijk ook wat meer interesse krijgen in Toppers van Oranje bij ons. Hè?